Frits van Deln van Arnhem wil tak om sneu met zijn skip, de Lauwersoog 28, ek naar Rotterdam. Hij had nou na alle maatregels die in de oranje jaren al naam binnen, skins hij nog van de bemoeizucht van de politiek. Hadden ze hier wat betocht en het idee is misschien hartstikke de goed geweest, maar zo steekt de visserij op zee net niet meer door. Vooral de nieuwe regel dat de bijvangst de komende jaren heel door mijn naam worden mat, maakt het van Deln grumietig. Al deze vis wordt vernietigen en dat vormt nevens hem een bedreiging voor de viskstaan. Bij veromzetten hoe libbert het grutste pad. Bij u zelf aan boord doe ik bij, denk ik, 70%. En die oren, dat orendeel, dat is voor de toppikt door de vogels of de bodem blijven. Dus het had een doel op zee. Van Deln viskt het op kreeft en skol op onwiesde plakken ten noorden van de Waddeilanden en midden op de Noordzee. Hij weet dat de vangstmaatregels bedoeld binnen om de viskstaan op peil te houden. Maar nevens hem hebben milieugroepen en politiek het mis. Als ik zie wat er gewoon door de jaren heen en mij saneren, met alles wat daardoor bereikt is en wat nou de visstand binnen. Nou, dan zitten we gewoon op een niveau van, ik ga rapport nog lezen. Dat er een Noordse volkschool in de Noordse zitten hadden ze op dit moment. Nevens van Deln binnen de eersken van de fiskers simpel en ridderlijk. Gewoon visje met een quote, zullen we het nou door? Want het gaat gewoon goed. Visstand ben goed. Visserij is goed. We verdienen bij patiënten. Ja, dat heb je toch echt nodig. Als de politiek net luistert, verzuchtte Arnhemmer een zwarte toekomst van de visserij in Nederland. Nou ja, dan ben ik bang dat wij 2020 wel uitkijk ben met heel groot.